Vandaag bij mij in de vleugel het 15-jarige muzikale talent Camille Lemmens. Ik praat met multi-instrumentalist, componist en arrangeur Nart Reinders. En verder mijn doorgewinterde artiest, zanger, toneelspeler, liedjeschrijver Jacques Vinders. Welkom bij Lef. Dankjewel Suzanne. Welkom Jacques, fijn dat je er bent. Jacques, je bent toneelspeler, je bent ook zanger. Met wie heb jij zelf nu het meeste? Met de toneelspeler Jacques Vinders of met de zanger Jacques Vinders? Nou, dat zijn twee kindjes, hè. En je houdt van alle twee evenveel. Maar muziek is natuurlijk toch wel dat is de passie, dat gaat het diepste. De muziek zit in het merg en dat komt overal vandaan. Ja. Ja. Merk je dat ook als je op de bühne staat, dat je dan met muziek nog meer kunt dan met het toneelspelen aan zich? Kijk, de cabaretier die kan hele andere dingen, maar in de muziek kun je ziel en zaligheid leggen. Dat komt vanuit het merg. Ja. Ik kan helemaal opgaan in muziek. Muziek is gewoon, ja, zonder muziek is niks. Ja. Wie ook helemaal op kan gaan in muziek, dat is mijn pianiste Suzanne Harding. En iedere week dan heeft zij dus haar keuze gemaakt. En ja, Suzanne, ik ben benieuwd wat je deze week voor ons gaat spelen. Ja, vandaag heb ik uitgekozen een stuk van Franz Schubert, een heel bekend impromptu. Ik kijk over dat water, ik zit helemaal weg te dromen. Waarom heb je dit stuk gekozen? Nou, het impromptu betekent klaarstaan, bereid staan. Het is eigenlijk een soort muzikaal intermezzo. Dus het is een spelenderwijs ontstaan. Een tussendoortje zou je kunnen zeggen. Maar zoals het altijd met tussendoortjes is, die gaan een eigen leven leiden. En zo is het ook met dit genre impromptu gebeurd. Dus het is eigenlijk een lyrisch karakterstuk, romantisch, maar toch heel lichtvoetig. Ja, dat is bij Franz Schubert dus op de kiep tussen klassiek en romantisch. En die balans is altijd dat evenwicht in het leven te vinden tussen lichtvoetigheid en het romantische gevoel. Dat is speciaal in dit stuk. Ja, heel erg mooi. Jacques, ik zie jou helemaal wegdromen en genieten van Suzanne haar spel. Wat doet dit met jouw gevoel, met jouw emoties? Nou, als ik haar zie spelen, zie musiceren, dan ze gaat er helemaal in op. En ja, die beleving, muziek is beleving, muziek is passie. Muziek, zonder dat bestaat niks, vind ik. En dat zie je gewoon gebeuren en dat vertaalt zich in die muziek. En dan hoor je dat, beter gezegd, dan voel je dat. Want voelen, muziek moet je voelen. Muziek zijn trillingen, die komen binnen in je hart normaal gesproken. Ja. En verplaatsen zich in je hele lichaam en daar kun je intens gelukkig van worden. Ja, dan heb je natuurlijk ook vaak over het feit dat je natuurlijk uitvoerend muzikus bent. Kun je dat intense geluk ook voelen op het moment dat je dus zelf zit te luisteren, in dit geval naar Suzanne's spel? Ja, kijk, muziek actief beoefenen of passief. Kijk, muziek beluisteren, het begon voor mij heel vroeg. Ja. Muziek beluisteren. Ik had een opa die speelde in de fanfare, maar ik had vooral een oom die speelde in een dansorkest, de Rhythmic Band. En mijn oom, Johan, die nam mij altijd op zondagmorgen na de Heilige Mis. Daar gingen we toen elke zondag naartoe. Kwamen we terug en dan gingen wij
muziek luisteren. En dan zette hij voor mij La Bohème op, of Tosca, of La Traviata. Dat was voor mij een wereld die ik niet oud was je kende. toen? 7, 8, 9 in die jaren. En dan ging hij klaarstaan en dan bijvoorbeeld bij Tosca, en als dan die aria kwam van Die di gioeli della Madonna al manto, en dan zat hij. En dan ging hij daar bleef zijn adem bijna staan. En dan keek ik vol verbazing naar die oom, dacht, wat gebeurt met hem? Ja. Maar als je dat een paar keer hebt gehoord, dan ga je dat ook voelen. Dan weet je, dit is iets bijzonders. Oké. Ik begreep natuurlijk lang niet alles, en zeker niet het drama van het drama, maar ik begreep wel het drama van mijn oom en hoe hij daarin op. Suzanne, had jij dat vroeger ook als klein kindje al? Zo'n verhaal wat Jacques vertelt, hè? Dat je zo gepakt werd door die muziek? Nee, de eerste herinnering die ik heb aan klassieke muziek was met Tom en Jerry. Dat was zo'n tekenfilm. Ik was waarschijnlijk een jaar of 3 of 4 en ik was die tekenfilm aan het kijken. En dan was ook een serie met piano. Dan ging de raasde die vingers over de toets en de muis probeerde met de schaar de vingers van de kat kapot te maken. Maar ik weet wel dat was het eerste stuk muziek wat heel veel indruk op mij maakte. Ja. Maar zo, ja, dat was een kindergevoel. Ja. Ja, zo is het natuurlijk voor iedereen een eerste moment dat muziek indruk gaat maken. En dat is wellicht ook gebeurd bij een jong talent wat nu al klaar staat. De 15-jarige Camille Lemmens, hij won de derde divisie van het Jong Solistenconcours van de LBM. Hij speelt horen bij de Koninklijke Harmonie Aurora. En in een speciale bewerking van Bas Klappers voert hij het Nocturno van Frans Strauss, begeleid door Susanne Hardik en de vleugel en Nacht Reinders.
gezellig Camille. Prachtig gespeeld, Camille. Dankjewel. Echt heel erg. Hoe ben je er nou ooit bij gekomen om horen te gaan spelen? Dat is voornamelijk stimulans van mijn ouders uit. We hadden in ons orkest in Grevenberg hadden we geen horens zitten. Dus ja, ik wou zelf fluit spelen, maar dat hadden mijn ouders me afgeraden. Uiteindelijk ben ik daar wel blij om. Waarom hadden ze je dat afgeraden? Ja, dat is eigenlijk voornamelijk iets voor meisjes, zeg maar. Oké. Maar ja, toen ik klein was, 7 jaar zoiets, dat besef je dan niet. Nee, dus je wilde heel... En toen ben je via je ouders eigenlijk bij die horen terechtgekomen. Ja. En zitten jouw ouders dan ook bij de fanfare? Bij de harmonie. Bij de harmonie? Ja. Ja, maar Jacques, bij jullie thuis is dat ook daar was voor de fanfare met name. Ja, de fanfare, ja. Mijn opa. Jij bent daar ook echt in opgegroeid in die cultuur? Ja, ik ging mee naar repetities en zo. En het mooie daarvan was weer, dat heb ik wel eens verteld, maar mijn opa, die speelde tuba. Maar hij kreeg altijd het grootste compliment, dacht ik, als jonge jongen. Want de dirigent zei altijd tegen hem, Driek, je hebt weer het hardste van allemaal gespeeld. En ik dacht dat dat een compliment was, maar dat was niet goed. Maar jij zal toch wel veel complimenten krijgen, denk ik. Want dus, ja, als je zo jong bent en al zo speelt... Ja, zeker. Ja. Wil je er later je beroep van maken? Ja, daar heb ik over getwijfeld of ik dat wou doen, maar uiteindelijk ben ik wel op de keuze gekomen dat ik dat zeker wel ga doen. En luister je veel naar klassieke muziek? Ja, ik luister ook naar popmuziek, maar als ik thuis achter de computer zit, dan wil ik nog wel vaker klassieke muziek opzetten. Ja, iemand die ook vaker klassieke muziek opzet en waar jij volgens mij net heel mooi mee gemusiceerd, dat is Nacht Reinders. En ik ga nu even naar Nacht toe, want ik ga kijken, want hij gaat een heel mooi stuk samen met Suzanne spelen. Nacht, moeten de kinderen niet veel te jong keuzes maken? Als je ziet, Camille, die moet nog 15 worden en moet nu al over zijn beroep denken. Nou ja, dat geldt niet alleen voor het muziekberoep natuurlijk. Ja. En hij heeft in feite heeft hij het geluk dat het vanuit een plezier komt. En niet vanuit een druk, maatschappelijke druk. Je moet iets kiezen, want anders dan mis je de boot. Ja. En ja, voor niemand kunnen we natuurlijk een weg uitstippelen wat hij met de 40 doet of met de 50. Hoe is dat ooit voor jou geboren, dat je dacht van, ik wil muzikus worden? Ja, hetzelfde als met allemaal die jongens hier. Ja. Met de 6 jaar bij de fanfare. Ik voel de pijn nog van de sopraansaxofoon. Met mijn klein duimpje die toeter moest vasthouden. Ja. En daar ontstaat het. Daar ontstaat de band met de muziek, de liefde voor de muziek. Ja. Het plezier van met elkaar muziek maken. Ja. Het heeft bij jou geleid tot een grootse carrière. Vandaag ben je hier bij ons. Wat ga je voor ons spelen samen met Suzanne? Een charda, Pequeña charda. Waarom heb je deze keuze gemaakt? Nou, moet ik eerlijk zijn, Sef? Jij mag altijd eerlijk zijn. Jij vond het een heel leuk stuk. En wij hadden dat eigenlijk niet gekozen. Dus ik heb ook die partij niet bij me. Ik heb de pianopartij voor me staan. En dat wordt even... Ik zal er ook af en toe een druppeltje moeten zweten, want het is spannend. Nee, dat is goed. Maar jij hebt me ook geleerd van... Het is altijd mooi om jou uit te dagen om spannende dingen te doen. Dat leidt tot het mooiste resultaat. Laten we het hopen. Ik ga ervoor. Dankjewel. Dank je.
Jacques, vroeger had je dus die oma van jou, die heeft jou in contact gebracht eigenlijk met die klassieke muziek. Wat heeft het daarna met jou gedaan? Want uiteindelijk is dat het begin van jouw ontdekkingsreis geweest. Wat heeft het daarna met jou gedaan, de klassieke muziek? Nou ja, kijk, je komt zoveel verschillende klassieke muziek tegen. Hè? De Missa Solemnis van Beethoven. En je denkt, dat is mooi, dat is prachtig. En dan begin je Mozart natuurlijk. Hè? Dat is voor iedereen, denk ik, een begin. Maar dan, ja, er is zoveel mooie muziek. Maar dat ligt niet alleen. De enige muziek waar ik niet van houd, dat is een beetje atonisch of muziek waar ik geen touw aan kan vastknopen. Ik ben wel een beetje de romanticus. Dat zoek ik op. In het verhaal van die romanticus, en dan komen we eigenlijk ook een beetje bij de finale van het programma, waarin jij echt jouw lef gaat tonen, heb je ook een romantische keuze gemaakt. Ja. Ja, dat is een dubbele keuze. Enerzijds vind ik dat een prachtig lied, maar de tekst gaat over een lindenboom. En ik woon in een huis en voor mijn huis staat een lindenboom. En ik heb altijd een huis willen hebben waar een boom voor staat. Ik heb iets met bomen. Ja. Bomen, fantastisch. Ja. En dan komt dat lied van Der Lindenbaum. Ja, dat is die bij mij voor de deur. En het mooiste wat op de wereld bestaat is thuis, heem. Ja. Heem. Dus die boom staat ook voor heem. En daar gaat dit lied ook over. Nou, fantastisch. Ja, Jacques, ik vind het heel bijzonder dat je het gaat doen. Het 5e lied uit die indrukwekkende Winterreisecyclus van Franz Schubert, Der Lindenbaum. Jacques, ik zou zeggen, maak je klaar. En wij wachten in spanning af. Dit was Lef voor deze keer. Heel graag. Tot de volgende week. Am Brunnen vor dem Tore, da steht
deine Rinde so manches liebe Wort. O, es zog in Freude und Leide zu ihm ich immer fort. Ich musste heute wandern, vorbei in tiefer Nacht. Da hab ich noch im Dunkeln die Augen zugemacht und seine Zweige rauschten, als reden sie mir zu. Komm her zu mir, Geselle, hier findest du deine Ruhe. Nun bin ich manche Stunde entfernt von jenem Ort und immer hör ich's rauschen, du fändest Ruhe.